Met deze woorden en klanken van de paassequentie die we net gehoord hebben, een oud paaslied uit de 11e eeuw, heet ik u welkom hier bij het lege graf in de basiliek. Voor ons christenen betekent het lege graf niet het einde. Het stopt niet op Goede Vrijdag. Iets nieuws wil beginnen. Met een ontmoeting. Maria Magdalena ontmoet op de plaats waar Jezus gelegen had 2 in het wit geklede engelen. Wie zoekt gij? Vragen zij. Zij zoekt Jezus. Maar hij is er niet. Het graf is leeg. In haar vertwijfeling klinkt er ineens haar naam. Maria. Jezus die verrezen is, spreekt haar aan. Haar persoonlijk. Blijkbaar kon Jezus haar naam op zo'n mooie manier uitspreken dat Maria Magdalena zijn stem gelijk herkende. En haar geluk kan niet stuk. Elke ontmoeting met de verrezen Jezus heeft een persoonlijke dimensie. En jij, u, ik mag persoonlijk antwoorden, zoals Maria dat deed. Pas daarna stuurt Jezus haar naar de leerlingen om de blijde boodschap van de verrijzenis te verkondigen. En zo horen wij het ook in de paassequentie. Zeg het ons, Maria, wat is het dat gij gezien hebt? En zij antwoordt, ik heb het lege graf gezien. Christus, mijn hoop, is verrezen. En met Christus gaat Maria naar de apostelen om deze hoop te delen. Het raakt mij elke keer weer opnieuw hoe de verrezen Heer de zintuigen van zijn volgelingen aanspreekt. Ze kunnen Jezus zien. Zij kunnen zijn woorden horen. Ze eten met hem. De ongelovige Thomas mag Jezus zelfs aanraken en komt op deze manier tot zijn persoonlijk paasgeloof. Dit doen wij christenen al 2000 jaar. We vertellen elkaar waar wij de verrezen Heer ontmoet hebben. Waar hij ons persoonlijk aangesproken heeft, ons hart geraakt heeft. Hij doet het nog steeds en hij wacht op het antwoord van ons geloof. Een legende uit het leven van monnikenvader Benedictus vertelt dat hij aan het begin van zijn monastieke leven als kluizenaar leefde. In de stilte, vastend en biddend. Iemand uit het nabijgelegen dorp kwam met Pasen naar hem toe om hem eten te brengen en zei: Vader Benedictus, vandaag hoeft u niet te vasten, het is Pasen. En de heilige Benedictus antwoordde: het is Pasen omdat jij er bent. Zo wil Pasen gemeenschap stichten. Verbondenheid tussen mensen. Mensen uitnodigen hun geloof, hun leven te delen en de verrezen Heer te zien en te ervaren in elke ontmoeting. Dat al onze ontmoetingen in deze paastijd gezegend mogen zijn.